In de betierde maaltijd heb je soms grote verschillen. Die ene dag is het nog warm. Nou ja, warm voor de tijd van het jaar krijgt dat zo rond het ijs, maar 15, 16, 17 graden. En de andere dag kan de winterjas weer aan. En dan wint de noordelijke stroming en de koude lucht tussenin. We komen de komende tijd met een noordelijke stroming te zitten. En dat betekent stadig gewoon wisselvalliger waar, maar niet koud. Te beginnen bij juni en vannacht. Een vrij heldere nacht. Het wordt vrij rustig en daar toch 0 of min 1 graad. Ja, overal toch ik wel gefrost aan de groen. En op eilanden zijn 3 of 4 graden. De wind nog altijd uit het noordwesten bij en is zelfs zwak of matig wezen. Dan zet ik terug naar morgen. Dan beginnen we in de petite maand met autoruiten schrapje. Daarna komt de bewolking, even wat ruim. In de midden, ik al bij de droge periode. Maar nog de zinnen erbij. 9 graden. En de windmolen uit het noordwesten, meestentijds noordwesten, dat ik zeggen. Ja, kunnen ze even westelijk worden, kunnen ze even noordelijk worden. Matig en vrij krachtig. In de jontijd in de nacht wat ruim en bewolkt waar. Dan het vooruitzicht. Manje, wordt een dag maar zijn 9 graden. Ruim, lichte ruim, is even een droge periode. Maar de bewolking gaat 4 waar de uur gaan. En in de nacht misschien al een winterse bui. En hoe winterse buien sprutsen? Tiesje, hagel, bietersnieën, kans op tonger, zinnen. Hoe daar, zo'n graden. In de nacht min 1, min 2. Steeds maar wat lichte frost. Waanzin, een droge dag met 9 graden. De zinnen erbij, maar in de nacht nog altijd in die temperatuur om bij de 0 of min 1. We met de manje, maar we hebben in het waarschuwen.